rondom mensen dans. Het traditionele persoon. Mensen was goed gegeven om te gaan gooien bij een jacht of bij een feest. Dat is de trouwe waar ons bijgewoond het. Het was verleden jaar. Ja, voor verleden jaar in november. Was het? In augustus, sorry, in augustus. Was daar iemand wat voor de traditionele ouders gegeven was, die gegooid was, om een jacht schoon te maken? Het was 2 trouwens, augustus en november. Was het augustus? In november. Maar dit al verkeerd. Halleluja. Ik stuur elke toermacht terug in de naam van Jesus. Die trouwen. Ik zie mensen van elkaar en gaan naar een zekere plaatselijke plek toe. Halleluja. Om school aan gemaakt te gaan brengen. Ja, het weer van profeet praat. Halleluja. Ja, ik zie ons weer van profeet praat. Van die dat hulle saam mekaar vat en die plaas. Bij die plaats wordt voor dokter Zola. Halleluja. Wees voor de naam van Jesus. Altijd volgt je. Halleluja. Altijd dingen volgt je. Maar vandaag ons snijden af. Ons maakt het los in de tijd. Jullie zal beginnen zien hoe dingen beginnen verbeteren en dieren beginnen opgaan. Van die connectie met de verkeerde altaar